Er leidt nog alle goed van bewoners tussen het puin. Accolade zorgen dat alles naar een loods gebracht wordt, zodat mensen misschien haar juwelen, fotoboeken en andere persoonlijke dingen waarom krijgen kennen. Dat gaan we helemaal uitzoeken, want je kan je voorstellen dat er nog heel veel persoonlijke eigendommen in liggen. Dus dat willen we goed kunnen sorteren en naar de bewoners terug kunnen geven. In de nacht van 22 op 28 december zwaar een gasexplosie voor een Ravagio in de Nachtegaalstraat in Drachten. Nou, goed 2 weken later, ga ik de laatste 8 bewoners een nieuwe wend om krijgen. Er is al een nieuwe plak voor meer dan 3/4 van de bewoners. Net sinds dat het voor Accolade een hele tour is, gaat het al hier rap. Het is een hele grote operatie voor ons, maar het gaat hartstikke goed. Wij kunnen eigenlijk de getroffen bewoners goede huisvesting voorzien en ook ondersteunen in deze toch voor hun hele moeilijke periode. Van de flat in Drachten worden er 6 appartementen naar de achterzijde sloopt. Wat er baat met de oren 20 huizen die door de kaarten stenen, wordt later deze maand een besluit aan. Voor de bewoners is het in alle gevallen een heel drege tijd. Sommigen hebben hun echt alles verloren. Anderen, daarvan staat hun appartement nog, maar hebben ook een ontzettend klap meegemaakt. Dat gaat je echt niet in de koude kleren zitten. Dus het is een hele emotionele periode voor deze bewoners.